Ja, hallo en welkom bij Boos. Vandaag deel 2 van de mondkapjes-saga, waarin we nog eens op zoek gaan naar Siewert van Liende, Camille van Gestel en Bernd Damme. Het trio dat 20 miljoen euro netto verdiende aan de pandemie door het hele land wijs te maken dat ze weldoeners waren, maar toen toch maar een commerciële mondkapjesdeal sloten met de overheid. Nou, vorige week zag je hoe Anne als boze belastingbetaler nog eens uitleg en excuus eiste. Als hij oprecht meent dat hij dit heeft willen doen voor Nederland, voor het maatschappelijke belang, dan moet hij dat geld ook daarvoor gebruiken. En dus niet in eigen beheer houden en moet hij zijn fout rechtzetten. En hoe de kantoorgenoten van Siewert ons afproberen te poeieren met een klein leugentje. Hi, hallo, we zijn op zoek naar Relief Goods Alliance. Zitten die hier nog? Nee. En verder hoeveel zin Siewert had om ons te spreken. Hey, ik wens je een hele fijne dag. Nee, maar wacht even, we spreken elkaar nu toch. En die vrijwilligers, oké. En deze week gaat de zoektocht naar de mannen verder. Want hebben de andere twee mannen al hun excuses aangeboden? En hoe moreel vinden zij die deal? Maar ook de vrijwilligers die in de Volkskrant hun ongenoegen uiten over de deal, hebben die al een excuus gehad? Wij zullen het voor je vragen. Daar gaan we. Goed, vorige week zag je al de eerste opzet naar onze zoektocht naar Siewert en zijn companen Camille en Bernd. Zeker. Ja, nou, dat is een hele zoektocht geworden naar alle drie deze vrienden. En vandaag ga je zien hoe dat verlopen is. Nou, dat is geil, hoor. Krijgen we Siewert van Liende te pakken? Wie zal het zeggen? Nou, krijgen we Camille van Gestel te pakken? Nou, misschien. Krijgen we Bernd van Damme te pakken? Je weet het niet. Je weet het niet. Al aan het eind van deze aflevering. Hey, een paar dingen zijn belangrijk. Eén, we gaan je nu uitleggen wat de rol van het ministerie van VWS is. Gewoon even, hoe zitten die er eigenlijk in? Daar zijn zat vragen over. En twee, ga er maar goed voor zitten. Dit wordt een leuke rit. Absoluut. Veel plezier. Goed, tijd om even een spotlight te richten op de andere kant van de deal. Want wat weten we in deze over het ministerie van VWS? Nou, let op. Allereerst ging Siewert half maart 2020 voor de deal langs bij het LCH, het Landelijk Consortium Hulpmiddelen, waar partijen zonder winstoogmerk samenwerken om medische hulpmiddelen te regelen onder regie van het ministerie van VWS. Nou, daar is Siewert de deur uitgetrapt, zo hoorden we in Buitenhof. Dat Landelijk Consortium Hulpmiddelen, waar u het al eerder over had, die waren mordicus tegen u. Die zeiden van Liende, die moeten we hier niet binnen hebben, want het is onbekwaam, we hebben die mondkapjes niet meer nodig. Die hebben u zelfs hardhandig de deur uitgezet, hè? Daar heb ik nou al weken mee te maken dat daar allemaal mensen, volgens mij is de groene zeep in de aanbieding en iedereen staat zijn stoep te schrobben. Wie zijn dat dan, Ja. die zich nu volgens u met groene zeep aan het schoonwassen zijn? Nou, je kunt uitgaan van ongeveer het hele managementteam van het Landelijk Consortium Hulpmiddelen. Ja. Ja, het management wilde zijn straatje schoonvegen, aldus Siewert. Nou, later zat Rob van der Kolk, toenmalig chef LCH, bij Radio 1 en die zei: dat zit anders. Nou, ik dacht, bij mijn straatje is niet vies, dacht ik. Oh ja? Wij wilden dat die locatie geheim bleef. En die gingen toen toch foto's maken, twitteren, terwijl wij die locatie geheim wilden houden. Ja, hij stond ook een keer met mondkapjes in zijn handen. Het nieuwe goud. Zei hij dat? Dat zei hij. Of hij zat bij u in het pand. Hij zag dingen. Dan had hij dus ook een informatievoorsprong op andere partijen. Zeker. Dan denk je, Na al dit gedoe en dus die informatievoorsprong van Siewert & Co. Hoe kwam Siewert met deze negatieve lading in zijn rugzak dan toch aan tafel bij het ministerie? wel, ook daar heeft Rob van der Kolk wel een idee over. Maar hij was natuurlijk in de media heel kritisch over de traagheid van de overheid. Speelde dat ook nog een rol, denkt u, bij het sluiten van die deal? Dat ze van die lastpak af waren? Ik denk dat het zeker een rol gespeeld heeft dat er heel veel... kijk, er was media-aandacht. Dus ik denk dat je dan voor zekerheid gaat. En is dat dan heel gek wat Rob daar zegt? Nee, want Siewert was iemand met veel politieke contacten, maar ook met veel mediaslagkracht. Zo zou hij volgens een artikel iemand het volgende geappt hebben. Heb even een noodkreet op Twitter geslingerd om een politiek deurtje te openen. Assistent-minister is inmiddels in de app. En dat werkte. Siewert kwam aan tafel. Van der Kolk had gelijk. VWS wilde geen negatieve aandacht. Ook niet van Siewert. Ze waren daar namelijk vooral bezig met imago. Nou, handig voor Siewert, Bernd en Camille. Een goed voorbeeld van de uit imago paniek gegeven voorrangspositie van Siewert & Co. is de voorfinanciering die VWS hen bood. Hierdoor liep Relief Goods Alliance veel minder financieel risico. Siewert zei bij Buitenhof dat er geen voorfinanciering was, want het zouden aanbetalingen zijn. En dat moest dan omdat zijn bedrijf anders risico liep. Let op. Deze week vertelde minister Tamara van Ark van Medische Zorg in de Tweede Kamer dat de deal ook nog was voorgefinancierd. Nou, de minister heeft dat ook anders gezegd. Die spreekt over aanbetalingen. Dat is ook wat er heeft plaatsgevonden. Als je een aanbetaling krijgt, heb je dus per aanbetaling neem je het
Financieringsrisico is niet het hele risico. Er is een ondernemingsrisico op valuta's, op grondstoffen, op termijnprijzen, op vervoer, etc. Ja, wederom een semantisch rookgordijntje van Siewert. Maar de kern is dus, omdat VWS bang was voor de slechte PR door Siewert, kwam hij eerder aan tafel en kreeg hij dus vermoedelijk ook eerder die voorfinanciering. Die, let op, andere ondernemers niet zomaar kregen. Afijn, zoals we weten komt Deloitte in 2022 met onafhankelijk extern onderzoek. En dat is nodig, want, en ik citeer AD even over een eerder onderzoek namens de overheid, uit een eerste accountantscheck bleek geen integriteitsschending. Wel schrapten en wijzigden die onderzoekers diverse kritische passages over Van Linde en politieke druk na inbreng van het ministerie. Ja. Ja, met deze informatie in de achterzak gaan we eerst maar eens op zoek naar Bernd Damme. Dat is deze jongeman en hij is ruim 5 miljoen euro rijker geworden door de deal. En wij gaan langs bij zijn bedrijf, genaamd Laborare Omnia Vinkit BV. Wat zoiets betekent als hard werken overwint alles. Ja. Nou, met een land voor de gek laten houden door je compagnon kom je anders ook een aardig eind. Hoe dan ook, wij mailden, kom je praten? En hij mailde, nee, prima, komen we toch met jou. Hier. Goed, Bernd Damme, dat is de jonge compagnon van Siewert. We hebben hem ook gemaild, wil je met ons praten? Hij heeft ook gezegd, nee, ik wacht dat onderzoek af. Maar in dat onderzoek staat natuurlijk niet of hij het net als Siewert, zoals hij het in Buitenhof zei, een deal met excessief veel geld, excessief veel winst vindt. Er staat niet in wat hij moreel gezien hiervan vindt. We weten wel dat hij natuurlijk een boerderij heeft gekocht. Wat doet hij verder met dat geld? En ik heb hem nergens excuses horen maken. Blijkbaar waren die wel nodig, want dat heeft Siewert gedaan. Ja, als je zegt, ik heb een fout gemaakt, ik moet het me aantrekken, ik had het anders moeten doen, dan hoort daar nog iets achteraan natuurlijk. Nou, minstens excuses. Ja, het staat toch echt hier ingeschreven? Ja. Sorry, mag ik even een plaatje? Ja, zeer zeker. Hi, sorry. Ik ben op zoek naar een unit, maar ik kan daar niet aanbellen. Oké, en wie zoek je precies? Ik zoek Bernd Damme. Wat, is dit een pakketje of? Ja, ik wil hem iets overhandigen. Oké, wij nemen dat helaas niet voor je aan. Ja, ze bestellen gewoon heel veel en komen het dan bijvoorbeeld ook niet ophalen. Dus ik kan je nou verder helaas niet helpen. Oké, nee, hij geeft helemaal niks. Oké, nou dankjewel in ieder geval Ja. en succes. Werk ze. Dank je. Doei doei. Ga je gang hoor. Als de deur open gaat, kunnen we even... Kom maar, loop even mee. Oké. Er stond geen pre-office, toch? Postadres dan Dat is een brievenbus. Maar het is dan alleen een brievenbus of zo? Ja, misschien wel. Maar ja, het staat wel gewoon als bezoekadres dit. Akkoord, dan gaan we even verder zoeken. Gelukkig hebben wij nog wat adressen van Bernd en misschien dat hij daar met zijn excuses op ons zit te wachten. Oké. Is dat het pand? Ik weet ook niet of het nou het goede adres is. Bernd? Zo laat is het ook weer niet. Nee, hij is 8:30. thuis. Ja. Maar er is ook nog licht aan hoor, dus hij is gewoon thuis. Voor 5,4 miljoen kan je 2 uur vroeger kopen op een dag. We zouden hem nog een keer kunnen bellen. Nou ja. Het is wel een lachen huisje. Ja, hartstikke lachenhuisie. En hij is ook thuis in het lachenhuisie. Ja.
Het willen niet open in het lachhuis. Ik geef nog niet op. Nee, ik geef nog niet op. Nee. Ja, dan maar tijd om langs te gaan bij de andere compagnon van Siewert, Camille van Gestel. Verdiende ook ruim 5 miljoen aan dit verhaal, al loog hij daar eerder over in de krant. Daar zei hij nog dat hij geen miljonair was geworden. En Camille is een groene ondernemer en ken je misschien nog van Wakka Wakka, zijn bedrijf dat voor elk verkocht product een lamp aan een gezin in een arm gebied zou doneren. Maar wat bleek later? Zijn goede doelenpraatjes bleken lucht. Er werden 93.000 lampen niet gedoneerd. En Wakka Wakka verkocht wel gewoon hun product. Ah ja, een goed doel, geen goed doel, geld verdienen, geen geld verdienen. Wij kennen dit ergens van. Goed, Camille van Gestel mailde ons ook. Ik wil niet praten. Maar, dat willen wij wel. We willen natuurlijk weten, hoe vindt hij deze deal moreel gezien? Vindt hij het net zoals Siewert excessief veel geld? Waar is die 5 miljoen, want hij 5 miljoen verdient? Wat doet hij er eigenlijk mee? Komt hij nog een keer terug? En dat is ook wel een quoteje van hem. Helemaal aan het begin zei hij letterlijk: ik ben absoluut geen miljonair geworden. Oh ja, super. Ja. Oké. Ik denk dat het heel goed invoelbaar is dat de Nederlandse burger zich de dupe voelt van een mondkapjesdeal. Het heeft ook alle schijn van dat de overheid hen die deal heeft gegeven, juist omdat ze zeiden van wij werken om niet. Je hebt dus eigenlijk wel via belastinggeld, zou je kunnen zeggen, geld besteed aan die mondkapjes. De overheid geeft die mondkapjes ook niet aan de burger. Dus ik denk dat je zeker wel kan zeggen dat het Nederlandse volk de dupe is, of zich in ieder geval terecht de dupe voelt van die mondkapjesdeal. Daar is het. Het brandt wel licht. Ja, het brandt wel licht. Oké. Oh, er komt iemand naar beneden. Oh ja. Ah, Camille. Hi. Hi. Goeiedag. Hallo. Wij zijn van BNNVARA van het programma Boos. Tim. Ja, we hadden nog wat vragen. Ja, dat dacht ik. Hi. Ja, hi, hallo. Camille. Hallo Camille. Nou, ik brand gelijk maar los, want je zal niet heel veel tijd hebben of zin. Wij wilden allereerst weten, je zei aan het begin, ik ben absoluut geen miljonair geworden. Ben je wel? Een miljoen of 5, dacht ik? Ja, je hebt de kranten gelezen. Hoe zat dat? Dat verhaal klopt. Ja. Maar Tim, je hebt gemaild of je verhaaltje, of we even iets konden vertellen. Ja. Maar jij zegt, wacht het onderzoek af. Ja, dat heb ik gemaild. We zijn daar heel druk mee bezig. Daarin, en ik wil dat niet doorkruisen. Nee, dat snap ik. Maar Dus wij willen wel weten, Siewert heeft gezegd, excessief veel geld verdiend. Ben je het daarmee eens? Nee, is er excessief veel geld ik doe daar verdiend? echt nu geen uitspraak over. Was het een moreel juiste deal? Siewert was daar ook niet zo zeker over in Buitenhof? Daar kun je inderdaad heel veel over vinden. Wat vind jij ervan? Dat ben ik met je eens. Nou ja, Nederland kent jou nog niet. Wat vind jij ervan? Ja, We kennen jou als duurzaam ondernemer. Wat vind jij ervan? Het is heel veel geld. Dat ben ik met je eens. Wat ga je ermee doen? Ongelooflijk veel geld. Ik ga daar goede dingen mee doen. Wat ga je ermee doen? Ik ga er heel veel goede dingen mee doen. Vertel ons. Ja, ik ben bezig met een initiatief om bomen te planten. Om CO2 uit de lucht te halen. Ja. En daar stelt mij dit toe in staat om daar iets mee te gaan doen. Ja. En dat is echt waar ik me op in wil nemen. En moest dat ten koste van de belasting betalen? Ja, nogmaals, daar wordt echt onderzoek naar gedaan hoe dat allemaal precies zit. Ja, nou wij weten hoe die deal zit, dat weten we. Maar hartstikke fijn dat je excessief veel geld? Tim, hartstikke fijn dat je even de moeite wilde nemen om naar Workum te komen. Was de deal moreel juist of heel niet? graag even. Was de deal moreel juist? Het klopt. Het klopt. Het hele verhaal klopt. Waarom twijfelde Siewert daar aan in Buitenhof? Ja, weet je, die uitzending, godverdikke. Hij is gewoon ook wel onder druk gezet. Ik vond het heel ongelukkig. Door wie onder druk gezet? Ja, dan moet je maar eens kijken hoe die uitzending gegaan is. Hij had daar echt het verhaal willen vertellen zoals het gegaan is, maar hij heeft er de kans toe gekregen. Ontzettend jammer. Ja, even over dat onder druk zetten, zoals Camille dat noemt. We hebben dat even neergelegd bij Buitenhof. En de eindredactie van Buitenhof noemt dit complete onzin en vult aan met: het was een goed en kritisch interview van Twan. Siewert van Liende wilde desgevraagd niet reageren op deze uitspraak van Camille. Hij heeft excuses aangeboden, dat doe jij niet. Waarom deed hij het dan wel? Ja. Voor wat dan? Ja. Nee, wel. Het is, luister, 100,8 miljoen. Het hele verhaal met een voorman die politieke contacten heeft, een mediastrategie heeft. Jij bent daarbij geweest als duurzaam ondernemer. Er valt heel veel over te vertellen over dit project. Heel erg veel. Ja. Echt, wij gaan dagen presentaties geven aan het onderzoeksbureau. Dat begrijp ik. Echt heel veel. Ik ben hier voor de moraal. Was het een moreel juiste deal? Jij zegt ja. Siewert zegt nee. 100%. Akkoord. Absoluut. Daar zijn jullie het dan niet over eens. Ja. Hij biedt excuses aan, jij doet dat niet. Nou, ik denk dat we daar nog gesprek over gaan hebben. Echt waar.
Ja, maar dan vraag ik me af waarom Siewert dan voor het oog van 1 miljoen mensen excuses aanbiedt. Dank dat je naar Workum wilde komen. Hier wil ik het echt bij laten. Ja. En waarom loog je dan over hoeveel je eraan verdiend had aan het begin? Ik had het ook liever niet in de krant willen hebben. Dat is een fout geweest, achteraf misschien. Maar had ik misschien ja, maar je snapt, wij zitten allemaal thuis in tijden van pandemie. Jullie gaan er met z'n drieën met 28 miljoen euro bruto vandoor. Dat is heel erg kort de bocht om het zo te stellen. Ja, maar het is wel waar. Ja, het is waar. Het is ongelooflijk veel geld. Die vrijwilligers die in de krant zeiden, er is misbruik van ons gemaakt. Liegen die of niet? Ja of nee? Je hebt nu een Kamer van Nederland. Je weet, ja of nee? Liegen zij of niet? Ik wil het niet met die woorden zeggen, maar ik wil dat niet op deze manier doen. Jij tweet op 16 april. Super trots ben ik. En samen met Siewert, nog steeds heel erg trots op. Siewert en Bernd en heel veel anderen de non-profit hulptroepen te kunnen lanceren. Geweldig. En dat ben ik nog steeds. Dank KLM, Superflexport en TU Delft. Ik heb die tweet ook niet verwijderd. Nee, zonder jullie was het niet mogelijk. Die telt nog steeds. Die telt nog steeds. Ja. Die man van Coolblue was het daar niet helemaal mee eens. Ja, ook dat, weet je, dat komt allemaal wel naar buiten, maar dat moeten we niet op deze manier doen. Oké. Echt niet. Tim, ik wil je een hand geven. Dank voor je komst naar Workum. Oh nee, toch niet oorkonde. Hij is voor jou. Ja, oké, leuk. Dankjewel. Goed. Hey, dankjewel voor je komst. Goedenavond. Jo. Hey, dag Camille. Hoi. Hi. Dat is toch opmerkelijk. Ik heb even geen idee wat hier nu gebeurde, eerlijk gezegd. Over de inhoud van de deal kan hij niks zeggen. Komt er onderzoek. Nou, wil ik in meegaan. Ja. Wil ik in meegaan. Geen excuses. Nee. Wel 5 miljoen verdiend. Heeft hij in het begin over gelogen. En hij zegt ook nog dat Siewert onder druk is gezet door iemand bij het Buitenhof-interview. Ik ben heel benieuwd door en daarom excuses aanbood. Alsof je daar een soort ontvoerd persoon was of geen zo. Die daar enkele moest blijk zitten. van dat is toch iemand anders je geld? Hier iets mis is gegaan, eventueel. Nou ja, dat is Camille het dan. van Gestel. Dit is Camille van Gestel. Die heeft ook 5 miljoen verdiend aan deze deal. Ja, dat is best veel geld. Ja. Het kan zeker zijn dat de 3 heren uiteindelijk strafrechtelijk worden vervolgd. Uit het hele uitgebreide journalistieke onderzoek van onder andere Follow the Money is natuurlijk gebleken dat zij mogelijk strafbare feiten hebben gepleegd, zoals oplichting. Ook is gebleken al dat advocaat Plasman inmiddels namens de vrijwilligers die voor de 3 heren hebben gewerkt, aangifte zal gaan doen. Nou, die aangifte die komt terecht bij het Openbaar Ministerie. Die gaat die aangifte onderzoeken en ook beoordelen of er een strafbaar feit is gepleegd. Nou, en als er dan een strafbaar feit is gepleegd volgens het Openbaar Ministerie, en zij vinden ook dat daar voldoende bewijs voor is, kunnen zij die 3 heren gaan dagvaarden. Juist, dat was Camille geen excuses, maar wel veel geld van Gestel. En we gaan toch nog een poging doen bij Bernd. Die kocht namelijk van zijn miljoenen een monumentale boerderij. Dus besluiten we daar maar eens een kijkje te nemen. Maar, voor we dat gaan doen, hier eerst een stukje podcast met Bernd en Camille, die in juni 2020, als ze de commerciële deal al lang rond hebben, zichzelf nog even vertellen hoe lekker bezig ze zijn als vrijwilliger. We doen dit om te dienen, te zorgen dat mensen veilig zijn. Het tweede is echt betrouwbaarheid, zowel qua producten als op afspraken. Onze producten zijn echt van het hoogste niveau. We hebben de zwaarste kwaliteitsprotocollen in Nederland. Juist, dienend en betrouwbaar. Een soort agent, maar dan wel eentje die je kapot mapt als je verkeer demonstreert op een brug in Rotterdam. De bel doet het. Bernd, jongen. Nou ja, het is hartstikke leeg. Nee, nog niet. Maar het is wel van hem. Wel een bandje. Ja. Nou, die is er niet. Nee, dat geeft ook helemaal niet. weet me ook niet. Hij krijgt wel de oorkonde. Ja. Oh nee, toch niet oorkonde. Daar is een standaardje voor. Zo, goede reminder voor hem. Veel mensen weten het niet, maar deze dingetjes zijn daarvoor. Ja, ze zijn ervoor gemaakt, ja. Hij wist dat we kwamen. Oké, Bernd. We krijgen je niet te pakken. Niet lukt. Je mag altijd nog je excuses mailen als je ze wil maken. Of als je net als Siewert denkt, ja, het is inderdaad te veel geld. Dan kan dat. Mail ons, boos@bnnvara.nl. Dan publiceren we dat even nog. Zeker. In plaats van dit laffe gelul, onderzoek dit, onderzoek dat. Tenzij daar sorry in staat. Voor de kijker. Bernd krijgen we dus niet te pakken. Maar hier toch even wat je over hem moet zien.
Oké. Dan gaan we nu weer terug naar Siewert van Liende. En Siewert streek dus die 9 miljoen op. In de krant melden zich boze vrijwilligers van de stichting. Wij voelen ons bedonderd. Zonder ons was er geen commerciële deal, zeggen zij. Nou, gelukkig kreeg de kijker een laf excuusje in Buitenhof. Maar verder moesten we wachten op het onderzoek van Deloitte. Maar daarin staat niet aan wie hij die excuses maakt. En of hij bijvoorbeeld die vrijwilligers al excuses heeft aangeboden. En of die 9 miljoen terugkomt. Of dat hij ze stiekem toch al aangeraakt heeft. Nou, wij zouden namens Anne en misschien ook namens jou graag zien dat hij de cheque voor excuses en terugstorten van de euro's ondertekent. En dus wachten we voor het kantoor van Siewert of hij toch niet stiekem daar zit. We gaan gewoon wachten of hij de deur uitkomt vandaag. Ik weet het niet. Maar toch? we kunnen best een paar uur even zitten hier. Lijkt mij heel prima. Ja, lijkt mij ook. Boos als geen belanghebbende. Zou je deze vraag niet kunnen beantwoorden? Ik ben niet per se boos als belanghebbende in deze. Ja. Goed argument. Goed argument Ja, tegen hè? pers. Ja, pers is precies. nooit belanghebbende. Nee, dat is het idee. Nee. Maar jullie zijn dat wel. Want deze deal heeft 100,8 miljoen euro aan belastinggeld gekost. Dat is veel, hè? Dat is best veel, ja. Jullie geld. Ja. Met mondkapjes die onbruikbaar waren. Ook dat nog, ja. En een en ander aan voorliegerij. Heel chic. Dan nemen wij het op voor de belanghebbenden. Precies. Dan gaat iemand naar binnen. Misschien zien we de deur wel open. Inhoudelijk van Siewert. Zijn ziel komt niet binnen. Ja. Siewert. Jammer. Maar er zijn ook mensen. Morgen om 6 uur van komen van als jij en Wie is dat? Dat is hem. Ja, dat is hem. Dat is hem gewoon. Wacht, blijf. Steek je over, steek je over. Dit is hem. Ja, go. Onze joke. Hou hem in de gaten. Fuck me. Was hij er toch? Het oversteken. Siewert. Dit is hem toch? Ja. Siewert. Laten we nou toch even praten. Hey. Op de openbare weg. Dus geen kantoorbeeld, geen huisbeeld. Maar er zijn heel veel mensen die wel behoefte hebben aan een goed verhaal even. Dan zijn ze van harte welkom om een mail te sturen bij gesprek. Er zijn heel veel mensen in Nederland die kunnen toch niet allemaal langskomen, dat weet je? Nee, voor de rest van Nederland wordt er nu een onderzoek uitgevoerd. Ja. Nou, daar werken wij aan mee. Dus, maar wij willen weten, die vrijwilligers, die zeggen dat zij mee hebben gewerkt aan de deal, de commerciële deal. Dan moet je even namen noemen over wie je het hebt. In de krant staan volgens mij 5 tot 7 mensen die een brief hebben geschreven, die heb je vast gelezen. Dat is weer wat anders dan vrijwilligers. Hè? Daar zitten ook leveranciers tussen. Nee, dat zijn de vrijwilligers. Dat zijn geen vrijwilligers. Dus er stond vrijwilligers bij. Nee, dat is een fout van de Volkskrant. Let op, wij hebben even navraag gedaan bij de Volkskrant en zij zeggen wij staan achter wat wij gepubliceerd hebben. Helder. Over wie gaat het dan? Dat weet ik niet. Hebben er vrijwilligers meegewerkt dan? Aan wat precies? Aan die commerciële deal. Nee, daar hebben geen vrijwilligers aan meegewerkt. 0. Nee, ja goed. Dit is allemaal voor het onderzoek. Nee, ik vraag het je nu. Daar zullen we uitgebreid op terugkomen. Ja. En alle mensen die claimen ook maar iets gedaan te hebben of nog iets te goed te hebben, die zijn al een gesprek aangeboden. Die zijn nog altijd van harte welkom. Ja. Veel mensen zijn erop ingegaan. En die zijn er? Sommigen niet. Die gaan dan een stuk Maar die zijn er, die mensen zijn er. Dus de mensen die natuurlijk zijn er mensen die bij ons gewerkt hebben en die wel graag op een gesprek wilden hebben. Die hebben ze ook gekregen. Oké, waar gingen die gesprekken dan over? Ja, dat hoef ik niet met jou te delen. Nee, maar dat kan je wel met mij delen. Nee, maar je hoeft helemaal niks te delen. Nee. Je hoeft ook niet met mij te praten. Daarom, dus ik wens je een fijne dag. Maar ik wil het wel graag. Nee, maar Siewert, wacht nou even. We kunnen toch... Ik wil ook graag... Toch zijn er heel veel mensen die zeggen... Het is flauw om weg te lopen. Dan ga ik liever even naar binnen. Ik geef je aan dat ik vol meewerk aan een onderzoek. Dat als jij persoonlijke klachten hebt, ook op de mail aangeef van klanten... Ga je die 9 miljoen terugstorten? Ja, zo ga je niet aan. Maar waarom niet? Ga je ze terugstorten? Een nee is ook antwoord. We gaan eerst even het onderzoek afwachten. En is er dan een uitkomst, waaronder jij zou zeggen... Dan stort je die 9 miljoen terug? Hoef ik mij niet op te beantwoorden. Nee, maar ik vraag het je. Het gaat over 100,8 miljoen euro belastinggeld. 28 miljoen euro bruto die naar jullie is gegaan. Dat is veel geld.
Publiek geld. Dit is gewoon overval. Ja, dat weet je, dat doen wij. Ja, we hebben een paar, dat heb je net al gedaan. We hebben een paar keer gemaild, kom nou gewoon praten. Ja, en dan heb ik jou heel netjes gehoord. Nee, de laatste keer niet. De laatste keer niet. Ja, je hebt 1 keer een ultimatum gesteld. Volgens mij zit je niet in de business van maar Siebert, ultimatum stellen. Is er een scenario waar je die 9 miljoen terugstort dan? Nogmaals, ik werk volledig mee in onderzoek. Ja? Welk onderzoek dan? Maar is er een scenario, als er uit dat onderzoek iets komt, is er een scenario waarbij jij zegt die 9 miljoen gaat terug? Eerst even het onderzoek afwachten. Ja. Volgens mij ken je de feiten nog niet, maar je loopt er nu al op vooruit. Nou, vertel mij die feiten dan. Wat zijn de feiten volgens jou? Wat zijn de feiten volgens jou? Ja, er is hier zo'n media-heksenjacht gaande. Oh. Dus eerst gewoon eens even de feiten bij het onderzoek afwachten. En dan nog eens een keer gesprekken gaan. Waar is daar een derde voor nodig? Daarna van harte werken. Waarom is daar een derde voor nodig? Je kan mij toch uitleggen hoe het dan wel zit? Degenen die betrokken zijn bij dit contact weten precies hoe het zit. Ja. En volgens mij is het in Nederland ook niet normaal dat je op een privaatrechtelijke overeenkomst aan ieder tv-programma moet uitleggen hoe. Nee, je hoeft niet bij ieder, maar je kan bij ons proberen. We hebben hier een cheque voor excuses. Wil je die tekenen? Excuses aan Nederland. Wil je hem dan aannemen van mij? Nou. Dat is jammer wat dat hier is jammer, gebeurt. Ja. Hallo? Die krijg ik niet meer terug. Oké. Nou, Siebert. Ja. Ik snap niet zo goed waar dit nou over heeft. Hij zegt, er hebben geen vrijwilligers meegewerkt aan die commerciële deal. Dus hij zou niemand voorgelogen hebben, dat heb ik verstaan. Nee, precies. Vind ik nogal wat. Vind ik ook nogal wat, ja. Die 9 miljoen euro, hij zei niet, die stort ik niet terug. Ook niet, ik stort ze wel terug. Ja, ik had nog veel meer vragen natuurlijk. Hij laat van het onderzoek afhangen allemaal natuurlijk. Maar is er dan een uitkomst? Waarin dat zou gebeuren? Ja, waarin hij zegt, nou als dit de uitkomst is, dan gaat hij 9 miljoen euro terug. Zegt hij niet, hè? Nee, excuses. Dat is ook niet helemaal gelukt. Ik wilde eigenlijk ook nog weten, want hij zei bij Buitenhof bijvoorbeeld en op wat andere plekken van joh, dat geld gaat naar een maatschappelijk doel. Of in ieder geval de winst die hij maakt met het beleggen van die 9 miljoen, iets in die geest. Die kans kreeg je niet, want we zijn hier geëindigd. Nee, ja, wij hebben het natuurlijk gedaan, de media. Dus er zal zo wel weer een boos tweetje komen. Het is een heksenjacht, toch, zei hij? Ja, een heksenjacht. Het is geen heksenjacht. Hij komt steeds met, ik mag niks zeggen, hè? Of ik kan niks zeggen, of je kent alle feiten nog niet. En als je dan vraagt om de feiten, dan geeft hij ze niet. Dat moet dan door Deloitte naar boven gehaald worden. Ja, dat is een raar verhaal. Lekker makkelijk om daarop af te schrijven. Als hij nu aan mij laat zien van luister, dit is waarom het klopt en dit is waarom iedereen liegt, hè, want die mensen in de Volkskrant liegen ook. Ja, het is een heksenjacht, dat is prima. Dan zeg ik ook, Siebert, dan laat het ons zien. Maar dat krijgen we niet per mail. Dat krijgen we niet aan de telefoon en we krijgen het ook niet hier. Maar... Nou, dit is ook een nieuwe. Dit is nog nooit gebeurd. Goed. Ja, die cheque mag je tekenen. Siebert, als je kijkt, stuur hem naar ons op. Welgemeende excuses aan iedereen die de dupe was. Dat zei hij wel. Dat zei hij namelijk wel. Hij zei, iedereen die nog betaald moet krijgen, die moet bij ons komen. Dus er is er iets wel misgegaan. Ja, denk ik ook wel, ja. Iedereen die de dupe was, iedereen die zich de dupe voelt. Ons belastinggeld is weg. Iedereen mag langskomen. Ja, goed. Nou, dat was Siebert. Dag Siebert. Dag Siebert. De website is een initiatief zonder winstoogmerk. Dat doen we uiteindelijk natuurlijk voor de zorg. Zo, vrienden. Is er berouw bij de mannen? Nee. En als het al zo lijkt, dan is het de schuld van de druk door Twan Huis of zoiets. Hoe dan ook, Siebert, veel plezier met je BMW van €85.000. En de 9 ton winst die de stichting zonder winstoogmerk maakte, die nu geen non-profit organisatie meer is. Oké, blijkbaar plot twist. Afijn, de les is in ieder geval, als jij, de kijker, je niet aan de regeltjes houdt en een lul bent, krijg je een boete en een standje. Siebert mag in talkshows de liegende messias uithangen, maakt daar misbruik van en krijgt €28 miljoen cadeau van de overheid. Nou, maakt dat of iets anders jou ook boos? Mail ons op bozebnnvara.nl. Abonneer op ons kanaal en tot volgende week. Hi. Hey, luister, abonneer op ons kanaal. We willen graag dat je in de reacties laat weten hoe je het vond. Misschien heb je wel wat te melden. Is er weer een leuk debat aangeslingerd? Doe graag. Vind het leuk als je meedoet. Liken is leuk. Ja. Instagram hebben we ook. Is ook geinig. Moet je ook checken. Ja. Kan je in de beschrijving vinden. En verder Marije. Dat was hem toch? Maar tot volgende week. Ja, zo is het ook. Tot volgende week.